Welkom bij Netgear en leuk dat je kijkt. In deze aflevering van Netgear Tips en Tricks gaan we het hebben over de vraag: is er bij wifi een verschil in reikwijdte tussen de 2,4 GHz en de 5 GHz frequenties? Naar aanleiding van ons Voice over Wifi webinar uit de Wifi 6 series kreeg ik deze interessante vraag van een reseller uit de omgeving van Goes. Voordat ik het antwoord geef, eerst even een overzicht van de onderwerpen die we gaan behandelen. Welke achtergronden met betrekking tot de reikwijdte van een wifi-signaal ga ik in deze video met je bespreken? Ten eerste, is er verschil in bereik tussen een 2,4 en een 5 GHz wifi-signaal? Ten tweede, is er verschil tussen de antennepatronen bij verschillende frequenties? En ten derde, moet ik bij het positioneren van access points rekening houden met deze twee eerder genoemde punten. Mijn doel voor deze video is om jou wat meer inzicht te geven in het gedrag van wifi-signalen. Is dit gelukt? Geef deze video dan een like nadat je hem hebt bekeken. En nu over naar de vraag van de reseller. Deze schrijft: omdat ik geen rastigneut ben en slechts een beetje basiskennis van wifi en netwerken heb ik een vraag die ik je wil stellen. AP's kunnen tegenwoordig tegelijkertijd op zowel 2,4 als 5 GHz werken. Deze constatering klopt helemaal. Sinds de tijd dat de 5 GHz frequentieband werd vrijgegeven, kwamen er al meteen dual radio access points op de markt. Kleine tip: Netgear heeft al een aantal jaren access points in het assortiment met 3 radio's en je zult zeker gaan zien dat dit een trend gaat worden. Overigens, het jargon voor zender-ontvanger in een AP is radio. Daar hebben we het ook maar gelijk besproken. In je webinar wordt geadviseerd om Voice over Wifi op 2,4 GHz te implementeren en de overige toepassingen allemaal gebruik te laten maken van 5 GHz. Inderdaad, deze constatering van de reseller klopt ook. In de context van bandbreedte en de beperkingen bij 5 GHz in de vorm van DFS heb ik dit advies gegeven. DFS is de Europese regelgeving welke voorschrijft dat als de gebruikte 5 GHz radiofrequentie in de weg zit voor een radar, dat de betreffende radio dan uitgezet moet worden en pas na 3 minuten op een ander vrij kanaal terug mag komen. U zult begrijpen dat is geen wenselijk gedrag voor een Voice over Wifi telefoon. Gaan we door met de vraag: omdat een zendpatroon van 2,4 GHz antennes anders is dan van een 5 GHz antenne, vraag ik me af welke invloed dat heeft op de keuzes die je hebt bij het projecteren van access points. En ook dit vind ik een interessant deel van de vraag. Ik kan je vertellen dat deze vraag tijdens mijn wifi trainingen erg vaak gesteld wordt. Ik zal hier op het eind zeker dieper op ingaan. Maar nu eerst de hamvraag. Heeft een 2,4 GHz signaal een groter bereik dan een 5 GHz signaal? Deze vraag is uiteraard natuurkundig te beantwoorden. De wetenschapper Joseph Fourier heeft dit onderzocht en gedocumenteerd. Echter, als ik zijn onderzoek ofwel de theorie achter de Fourier-analyse moet uitleggen, dan moet ik eerlijk bekennen dat ik een flinke tijd in mijn schoolboeken moet duiken. Bovendien, als ik me nog goed herinner vanuit mijn tijd op school, dan zou dat een hele lange saaie video worden. Dus kom ik als alternatief met een sprekend voorbeeld uit de praktijk. Hiervoor gaan we eerst kijken naar het gedrag, ook wel propagatie genoemd, van een wifi-signaal. Deze afbeelding laat zien dat een wifi-signaal een elektromagnetische trilling is die zich in de vorm van een radiogolf voortplant door de lucht. Het mooie is dat de karakteristiek van een radiogolf sterk overeenkomt met de voortplanting van geluid door de lucht. Net zoals bij een elektromagnetische radiogolf, veroorzaakt door een zender in combinatie met een antenne, brengt een luidspreker trillingen voort door het in beweging brengen van luchtmoleculen. In feite gebeurt dit door het creëren van een onderdruk en een bovendruk, wat wij vervolgens ervaren als geluid. Stellen we dit gedrag visueel voor, dan hoor je het volgende gebeuren. Links zie je een doorsnede van een luidspreker. Onder zie je de woofer, ten behoeve van de weergave van de lage tonen. Boven zien we de tweeter, ofwel de luidspreker die zorgt voor de weergave van de hoge tonen. Als we de luidspreker voorzien van een signaal, dan wordt dit door de ruimte verspreid en ervaren we dit in het geval van muziek als een prettige balans tussen hoge en lage tonen. Heb je een feestje en je draait de volumeknop op 10, dan hoor je het volgende gebeuren. Door de demping ofwel wrijvingsweerstand van de muur zie je dat de lage tonen zij het redelijk verzakt doordreunen. De hoge tonen zijn mede door de demping van de muur bij de buren helemaal niet hoorbaar. Herkenbaar? Ja, toch zeker? Na dit praktische voorbeeld trekken we de parallel door naar wifi-signalen. Laten we eerst de speaker maar eens vervangen voor een dual radio access point. Vervolgens maken we de signaalsterkte van beide frequenties even sterk
En dan zien we dat het waardesignaal overal in de ruimte ongeveer even sterk is. Kijken we naar het signaal aan de andere kant van de muur, voor de kijkers rechts, dan ervaren we dat door de invloed van de demping van de stenen muur er een relatief hoge verzwakking is van het 5 GHz signaal in relatie tot het 2,4 GHz signaal. Waarschijnlijk heb je dit fenomeen meerdere malen in de praktijk ondervonden. Gaan we door naar het volgende gedeelte van de vraag. In dit gedeelte was er een constatering, namelijk dat het zenderpatroon van een 2,4 GHz antenne anders zou zijn dan het patroon van een 5 GHz antenne. Vergezeld met de vraag: welke invloed heeft dat op de beperkingen die je hebt bij het positioneren van access points? Laten we hier eens induiken. Hier zie je een tweedimensionale afbeelding met de doorsnede van twee verschillende zendpatronen, behorende bij de 2,4 en de 5 GHz frequenties. Laat ik eerst even een antenne over deze afdeling projecteren. Dan spreekt het plaatje waarschijnlijk iets meer tot je verbeelding, omdat zo de richtingen van de signalen duidelijker worden. Je ziet hier een omnidirectionele antenne, in de volksmond ook wel een antennespriet genoemd. En, doet het afstralingspatroon je al ergens aan denken? Waarschijnlijk wel. Heb je al trek? Overigens, dit rondstralend patroon wordt in jargon ook een donutpatroon genoemd. Nu snel weer naar de uitleg. In blauw zie je het elektromagnetisch veld behorende bij 2,4 GHz. In groen zie je het gedrag van de 5 GHz frequentie. Bij 5 GHz zie je relatief meer uitstraling naar boven. En als je goed kijkt, dan zie je dat het 2,4 GHz signaal iets verder reikt. Overigens, wist je dat er onder en boven de antenne helemaal geen signaal te ontvangen is? Beschouwd vanaf een kortere afstand, waarbij het access point en de waardeslijn zich in één en dezelfde ruimte bevinden, of met andere woorden, als er een zichtconnectie is, dan is de invloed van het verschil in de signaalsterkte relatief klein. Maar als er zich een muur tussen een access point en de client bevindt, dan zijn de verliezen bij 5 GHz verhoudingsgewijs groter dan bij 2,4 GHz. Dus dit kan gevolgen hebben op de juiste werking van een wifi-omgeving. En dan nu de vraag: moet je rekening houden met deze verschillende veldsterktes? Hiervoor moet ik eigenlijk nog iets extra's uitleggen. Het is namelijk mogelijk om het signaal van een antenne op een mechanische manier te versterken. Vroeger zag je in onze grensgebieden vaak antennes op de daken van de huizen, om zo ook een gaatje mee te kunnen pikken van het televisieaanbod van onze buurlanden. Woonde je dicht bij de grens, dan nam je deze antenne. Woonde je 30 à 40 kilometer verder van de grens, dan installeer je de rechterantenne op het dak. Het verschil? De antenne links heeft 10 elementen. De antenne rechts heeft 22 elementen. En dit is de methode om een radiosignaal op mechanische wijze te versterken. Voordeel is tevens dat je zowel het te verzenden als het ontvangen signaal versterkt. En deze technologie wordt bij wifi-antennes ook toegepast. Als je kijkt naar onze zakelijke access points, dan zie je dat in de blauwe tabel, in de regel met de waarde van de antenneversterking, de dBi-waarden hoger zijn bij 5 GHz. dBi staat voor isotropische decibels. De decibelwaarde is de waarde voor de versterkingsfactor van een antenne. Voorbeelden van die verschillen in dBi-waarden tussen 2,4 en 5 GHz antennes in onze access points zijn voor de WAC 610 een verschil van 0,7 dBi. Bij de WAC 620 een verschil van 1,2 dBi. Bij de WAC 630 hebben de antennes van de hoogste 5 GHz frequenties een hogere versterking dan de antennes van de lage 5 GHz frequenties. En dit bewijst wederom de stelling van Fourier. Het onderzoek gedaan door Joseph Fourier, een Franse wetenschapper die leefde in de tijd van Napoleon, leert dat door de weerstand van het transportmedium een signaal langzaam verzwakt naarmate de overbruggen afstand. Met een significant verschijnsel: hoe hoger de frequentie van het signaal, des te hoger het verlies in signaalsterkte. Dan heb ik je toch, zij het zeer beknopt, iets over de Fourier-analyse kunnen vertellen. Daarnaast zien we dat er een relatief verschil is in bereik tussen 2,4 en 5 GHz radiogolf. In een normale ruimte met een straal van 15 meter ga je in de praktijk niet veel merken van deze verschillen in signaalsterkte. Op grotere afstand van het AP, of als er zich een muur tussen het AP en de client bevindt, dan is dit effect door de demping beduidend groter. En wordt ook het verschil in veldsterkte tussen beide frequenties relatief groter. Ook wel het afstraalgedrag van een antenne op een hoge frequentie is anders, maar ik ben er bewust niet te diep op ingegaan. Op de materie van antennetechniek kan je immers afstuderen op de Technische Universiteit.
Het mooie voor jou is dat onze zakelijke access points het verschil in bereik tussen 2,4 en 5 GHz compenseren door zwaardere antenneversterking toe te passen bij de antennes van 5 GHz. Hierdoor hoef je bij het bepalen van de posities van de access points rekening te houden met het verschil in gedrag van beide frequenties. Heb je ons advies nodig? Noteer dan even de gegevens die langskomen op het volgende scherm. Ten slotte heb ik nog een paar tips op een rijtje gezet en heb ik een speciaal verzoek aan jou. Heb je suggesties voor een nieuwe blog, vlog, webinar? Laat het mij gerust weten. Met deze input ga ik dan weer aan de slag voor een nieuwe op jou gerichte content. Uiteraard kun je voor Netgear gerelateerde pre-sales vragen ook bij mij terecht. Stuur me gerust een e-mail. Voor het verkrijgen van aftersales support kan je terecht bij onze L2 supportteam in Ierland. Hier zijn voldoende Nederlandstalige en Franstalige support-engineers aanwezig om je verder op weg te helpen. Heb je commerciële vragen? Dan kan je uiteraard terecht bij onze vaste contactpersonen bij Netgear. Heb je die niet? Neem de contact op met ons via een e-mail naar be.of nl.rapidresponse@netgear.com. We zien je vragen graag tegemoet. Ben je op zoek naar nog meer achtergronden? Neem dan eens een kijkje op onze site innovatie.netgear.nl. Op deze site vind je veel achtergrondinformatie als blogs, vlogs en je kan de nieuw aangekondigde webinars terugvinden. Ook staan de opnamen van de voorgaande webinars en deze tips en tricks kleurig voor je in een overzicht, zodat je niets hoeft te missen. Hiermee zijn we in het eind gekomen van deze aflevering, maar mijn werk hier is nog verre van compleet. Dus hou zeker innovatie.netgear.nl in de gaten voor nog meer nieuws. Heb je wat aan deze video gehad? Druk dan zeker even op de like-button en abonneren mag natuurlijk ook. Klik dan ook nog even op de bel, dan weet je precies wanneer we weer een nieuwe video hebben gepost. Bedankt voor je interesse en tot de volgende week.